Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht dat er een rapport is waaruit blijkt dat er een gebrek aan jonge docenten op Curaçao bestaat. Minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitré van Heijdorn, heeft gisteren het rapport Staat van het Funderend Onderwijs 2024 in ontvangst genomen. En in dit rapport wordt een overzicht gegeven van de kwaliteit van het funderend onderwijs. De Extra haalde daar vanochtend onder meer uit naar voren dat er weinig jonge docenten zijn. Er zijn bijna 700 docenten in het funderend onderwijs. Daarvan zijn er maar 62, 30 jaar of jonger. Het aantal docenten boven de 61 bijvoorbeeld is al hoger dan het aantal jonge docenten. Het is een van de punten die in het rapport staan opgesteld. De minister is blij met het rapport en gaat aan de hand daarvan meer werken aan de verbetering van de kwaliteit van het funderend onderwijs. Record aantal honden gechipt. Het is een beleid van de regering om meer honden te chippen en waar nodig ook te steriliseren. Afgelopen weekend vond de derde bijeenkomst plaats waar hondenbezitters hun huisdieren konden laten chippen en eventueel een afspraak konden maken voor sterilisatie. Het evenement werd deze keer gehouden in het SDK-stadion en er werden meer dan 400 honden gechipt, zo liet het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur gisteren weten. Dat is een record voor het project. Daarnaast werden in totaal 34 afspraken gemaakt voor sterilisatie. In maart is de volgende Bantopa, zoals dat heet. En er wordt nog bekendgemaakt waar en wanneer precies. Vrachtwagen richt schade aan. Als u de beelden bekijkt, ziet u dat het nogal wat chaos heeft veroorzaakt. Er is namelijk een vrachtwagen in de Mercuriusstraat zo gereden dat de elektriciteitsdraden achter de auto bleven hangen. Nou, dat had nogal wat tot gevolg. Er kwam een trekker vast te zitten in de elektriciteitskabels. Deze werden losgetrokken, ook viel er een lichtmast om. En op het moment stond er een SUV in de buurt waarop meerdere kabels terechtkwamen. Het was nogal een chaos. De politie sloot de wijk tijdelijk af, terwijl medewerkers van Aqualectra en Flow ter plaatse kwamen om de beschadigde kabels te herstellen. De Extra meldt verder dat het opvallend was dat verschillende vrachtwagenchauffeurs naar de locatie kwamen om hun ongenoegen te uiten. Ze klaagden dat op meerdere plekken de kabels te laag hangen en deden een dringend verzoek om die kabels hoger te hangen om dergelijke problemen in de toekomst te voorkomen. Het Openbaar Ministerie in Aruba gaat in beroep in de zaak tegen Audubert, de oud-minister Otmar Audubert. Het Openbaar Ministerie gaat in beroep tegen de vonnissen van het gerecht in eerste aanleg in de zaak Flamingo. Daar staan Otmar Audubert en Aisha Esser terecht. Het Openbaar Ministerie is het oneens met de vrijspraak in deze zaken en ook met de aan Audubert opgelegde straf. Zoals bekend was Audubert minister van Ruimtelijke Ontwikkeling, Infrastructuur en Milieu in het eerste kabinet van premier Evelien Wever-Kroes. Hij werd na een lang proces onlangs veroordeeld tot een gevangenisstraf van 365 dagen, waarvan 319 voorwaardelijk. Maar volgens het OM is hij niet veroordeeld voor alles waar hij veroordeeld zou moeten worden en daarom gaan ze in hoger beroep. Taxichauffeurs protesteren tegen wet. Gisteren hebben enkele taxichauffeurs zich verenigd onder de samenwerkingsverband van Sinusta. Dat is de vakbond voor de taxichauffeurs, of belangenvereniging moet ik noemen. En ze hebben daarna een brief overhandigd aan het ministerie van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning. Daarin leggen ze uit dat ze het niet eens zijn met de hervormingsplannen van minister Charles Cooper. Die wil de vervoerssector van Curaçao liberaliseren door toe te staan dat ondernemers taxisbedrijven op kunnen richten. En daar zijn de chauffeurs het niet mee eens. Op dit moment worden ze aan personen gegeven, niet aan bedrijven. Ze zijn bang voor kartelvorming. Buggies rijden op elkaar. We zien ze bijna elke dag. Toeristen die in buggies rondrijden over Curaçao en daarmee ons eiland leren kennen. Het ziet er leuk uit, maar gisteren vond er een bijzonder ongeval plaats op de Krakasbaiweg ter hoogte van Iedemal. Hier botste een toeristische gids die een buggy bestuurde tegen een voertuig voor hem. En op het moment dat de gids uitstapte om de situatie af te handelen, werd een van de toeristen die een andere buggy uit diezelfde tour bestuurde onwel.
Hierdoor trapte hij per ongeluk vol gas en botste tegen enkele andere buggies, wat een kettingbotsing veroorzaakte binnen de Buggy Tour. Het is een lastig woord. De politie kwam ter plaatse en vroeg om de inzet van 2 ambulances. Er waren 2 toeristen gewond geraakt. Ook moest de toerist die onwel werd en de kettingbotsing veroorzaakte naar het ziekenhuis worden vervoerd. Het resultaat was dat de buggies op elkaar klapten. Ze konden eerst niet uit elkaar worden gehaald. Treurig natuurlijk voor de toeristen die iets heel anders voor ogen hadden tijdens hun bezoek aan Curaçao. Maar gelukkig gaat het naar omstandigheden goed met alle personen. En dan was er overlast van rook bij Maluísa. De politie moest opnieuw ingrijpen bij een woning in de wijk Maluísa. Nadat buren opnieuw de politie hadden gebeld vanwege rookoverlast. De politie ging samen met functionarissen van het ministerie van Milieu en Natuur naar de betreffende woning en spraken met de bewoners over het afval dat hij verbrandde. En ook de rookoverlast die dit voor de buren veroorzaakte. Agenten hebben hem opgedragen direct het vuur te doven en hem gewaarschuwd om geen afval meer te verbranden. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. In de Tweede Kamer zijn vragen gesteld over Shein. Dat is een heel populair bedrijf waar je online kleding kunt kopen. En in Nederland zijn er ook outlets van. Maar het is vooral in de Antilliaanse gemeenschap in Nederland en ook hier op Curaçao en de andere eilanden erg populair. Maar volgens 2 Kamerleden in Nederland is de kwaliteit niet goed. 85 tot 95% voldoet niet aan de voorwaarden van veiligheid en duurzaamheid die in Europa gelden. Dus de mensen willen dat er onderzoek wordt gedaan. Ze vinden dat Shein geen producten levert die kwalitatief hoogwaardig zijn. En daar willen ze ook dat de mensen rekening mee houden. Dan was er een fietser aangereden bij Beurs. Dat gebeurde gisteren bij Beurs Minimarket op de kruising van de Camina José Liberia en Camina Wilfrido Hermans. Een auto reed een fietser aan en toen de politie kwam, klaagde de man die op de grond lag over pijn ter hoogte van zijn heup en been. Direct werd een ambulance opgeroepen om het slachtoffer naar het CMC te vervoeren. Er wordt onderzoek gedaan naar de wijze waarop het ongeluk tot stand is gekomen. En dan gaan we naar het Toema Festival, want dat is weer van start. Het was een mooi begin, de eerste voorronde. Begon wat later dan gepland. Leidde tot wat gemor, u kent het, maar uiteindelijk toen de muziek begon te spelen was alles weer goed. Gisteren dus de eerste avond. De tweede avond vanavond is onder meer met Icons. Dus voor de liefhebbers Amos Ballantyne, Juju V die zingen. Het wordt een mooie avond. Als u er naartoe wil gaan, kunt u dat nog doen. En wij gaan naar internationaal nieuws. Want El Salvador biedt aan om Amerikanen op te sluiten. Dat is een opmerkelijk verhaal. De Amerikaanse president van Buitenlandse Zaken, Marco Rubio, is onderweg in Latijns- en Centraal-Amerika. Hij heeft een bezoek gebracht aan El Salvador. En de leider van El Salvador, Bukele, die heeft Amerika aangeboden om gevangenen vast te zetten.
Trump wil illegale uitzetten. El Salvador heeft immense gevangenissen opgericht en daarmee hebben ze een groot deel van de criminaliteit in het land zeer grondig bestreden. En nou biedt Bukele aan dat die gevangenen ook naar zijn land kunnen gaan. En Marco Rubio, de minister van Buitenlandse Zaken, verklaarde dat Bukele heeft aangeboden om gevaarlijke Amerikaanse criminelen, waaronder mensen met Amerikaans staatsburgerschap en een legale verblijfsstatus, in zijn gevangenissen op te nemen. Geen enkel land heeft ooit zo'n vriendschapsaanbod gedaan. We zijn diep dankbaar en Rubio heeft dat al met president Trump besproken. We houden het voor u in de gaten, zoals we alle nieuws voor u in de gaten houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Tot ziens. Dag.